Leuk dat wou weer voor de verandering een keer niet verkeulen. Maar wat niet is, kan nog komen. Alleen staat in deze tijd gevaarlijk, of niet dan? Dit is de Weltsproken podcast. Ik zie een kuienbaas Marten te dingen. En voor dagen stippen we een onderwerp aan. Maar het was aandacht mag hebben. Mooiste woordverkiezing. Ik zal hem kutter aan de microfoon gaan zitten, want nu zit ik er iets verderop, ongeveer 25 centimeter. Maar als ik er nog kutter aankomen, dan krijg je het proximity effect. Het wat, hè? Het proximity effect. En wat is dat in plat, maat? Dat is dan zo'n vraag, hè? Dat is dan zo'n vraag waar ik de kriebels van krijg. Net als dat zieke kring van het proximity effect. Dat is het nabijheidsgevoel. Als ik heel kort bij de microfoon kom, in proximity van een microfoon, hè, dus kutter. En was de microfoon dan niet plat, maar ja, dat is een kuienpulke, noem ik dat wel eens voor degene. Maar dat heet voor degene, maar daar komen we nog op terug. Maar als ik dan nog heel kort aankom, dan krijg mijn stemmen meer diepte. En anders rondom me heen wordt boetende druk. Tegelijk geeft hoe dat als toehoorder het gevoel dat ik heel indringend met uw kuieren en hij goed me opletten. Nou, dat moet je toch? Maar dat is dus het proximity effect. En het nabijheidseffect. Maar wat ik probeer te laten zien is dat het woord proximity effect voor u nog aanmakkelijker klinkt. Je hebt dat een aantal keren gehoord. En hoe vaker ik het zeggen, hoe normaler als het wordt. En dat is ook een standaard uitdrukking in de wereld van de geluidsbewerking. En daar krijg je allemaal mee te maken als je een podcast start. Hey Marten, wat is een tweewoord voor een podcast? Kijk, heb je zo'n vraag. Er wordt zoveel nieuwe ontwikkelingen gedaan dat onze sprake dat nauwelijks kan bijbenen. Of, laat het zo zeggen, dat de sprekers het niet kunnen bijbenen. Alle technieken die wordt vergeten, de bijhorende woorden, die ook. Maar voor een kans hebt om voor een nieuwe techniek alweer een ander woord te verzinnen, is die techniek ook alweer achterhaald. Wie hebt dat gezien met in de tijd van de platenspelders, die werden vervangen door de cassettebandjes. En toen kregen we daar cd's achteraan. Nou, cd's, daar weer in het Gronings een spiegelplootje. In Riesen zijn we nog wel eens een onderzetter. Maar ja, dat is ook alweer achteraan. Want toen kwam de minidisc, meen ik, en toen werd mp3. En inmiddels kun je het gewoon allemaal op internet streamen. En streamen. Nee, ja, wie zo'n woord. Maar goed, wat op dadelijk is dat de leur die als ik met platgangs hoort, het vaak ook allemaal niet meer bij weet horen. Niemand zo flat uit, zegt ze dan. En die blijft dan in het verleden hangen. En die wil dan die alle woorden uit haar jeugd, dus eigenlijk is dat maar jeugdsentiment, die woorden weer ze bewaren. En wat gaan ze dan doen? Om die alle woorden nog eens onder aandacht te krijgen? Mooiste woordverkiezing horen. Mooiste woordverkiezing, die wordt zo'n beetje in alle achtergestelde spraken gehullen. Altijd volgens een vast plan ook. En een koppel oorlog leu, die komt te hopen. En die maakt dan een vuurselectie van mooie woorden. Die ze dan met zijn handen hebt aan het dringen. Meestal kent die woorden ook geen mensen meer. Maar die zet ze dan op de rieren. En dan mag dan een heel klein koppelje interesseren op stem. En wat dan de meeste stem kreeg, dat wordt het woord van het jaar. Het mooiste woord van het jaar. En toen kwam jaar weer net zo. Ja, ik kan aan Mieling, maar mij vragen ze nooit. En ik denk dat zo gaat dan. Hè. Ik vraag me altijd af wat er met die mooie woorden van vuur aan de jaren gebeurt. Zit hij dan minder mooi ineens? Of heeft de vernieuwde aandacht van het verleden jaar het laatste restje hulpbaarheid erop gesletten? En gaan ze zo, hop, in een askennemmer? Is askennemmer als een keuze? Nou, daar kun je op wachten. Want op een gegeven moment, dan zie je de alle woorden. Hè. Dan kom je vanzelf bij een askennemmer uit. Hè. Een askennemmer is natuurlijk nooit mooi van zichzelf. Maar het woord dan, wie was? Kijk, in Twente was het woord groot gewoon als de keuze, als mooiste woord. En van ja, was in Nice, in 2020 was het Drentse woord prugelty. Dat was het woord van het jaar. Helpt dat wat? Nee. Maar het is weer daarheen om de kranten te bieden te halen. En het gek is dat dat soort verkiezingen zie je eigenlijk nooit in grotere spraken. Nee, die spraken niet gewoon dood.
En daarom komt die sprong op mij ook altijd, of dit soort verkiezingen, komt op mij altijd wat wanhopig over. Dat is mijn indruk. En dan schreeuwen om aandacht. Kijk, wie hebt ook mooie woorden? Wie zit er nog? Ja, onze spraak staat natuurlijk onder grote druk van het Nederlands in Nederland en het Duits in Duitsland. Kijk, woorden die als niet meer helemaal één op één aansluit bij het Hollands of het Hoogduits, die staat op een toch. En die wordt vergeten of vervangen. Dat kan je slim vinden, maar zo gaat dat. Kijk, in Duitsland ken je het Oorlogssassische woord toesken nog. In Riesen heb je dat nog langer gebruikt, toesken. Maar dat ligt nog kutter bij het Hoogduitse tauschen. En bij ons is dat dan, in Holland is dat dan ruilen worden. Sommigen hebben daar weer ruilen van gemaakt, want ruilen, alle u's in het Nederland worden een u, dus dat moet bij ons ruilen moet ook een ruilen worden. En ja, goed, de geleerden weten nog altijd niet hoe dat woord vandaan komt, maar het heeft misschien te maken met rouler, hoe het Frans. Maar goed, het is zo'n mooiste woordverkiezing, maar dat rungt houden. Dat is natuurlijk wel mooi om die woorden nog even wat extra aandacht te geven. Dat je zo nog even een keer wie de gedachten laat gaan van, och, wat was dat toch mooi, hè? Maar dan denk ik bij mezelf, wat heeft dat toch voor zin? Geet daar de sprake meer van leeuwen? Dat durf me niet. Ziet er leuk dat het woord wie meer gaan gebruiken? Nou, dat kan ik me niet voorstellen. Ja, hij zo'n algemeen woord als school gaan kiest, maar ja, dat gebruikt de leur toch wel. Dus ook zonder een verkiezing. Nou, als je een Paul kijkt in Duitsland, daar hebben ze ook van dat soort verkiezingen. In 2019 was het Fürstenröbertreckencode, wat het allermooiste woord van plat Duitsland was. In groot plat is dat dan rap oude trekkencode. En het moest het vervangende woord zijn voor QR-code. Nou, dat kan aan Mieling, maar ik heb van dat woord nog nooit gehoord. En, nou, zo te zien aan de hellige reacties online, de meeste Platduitsers zelf ook niet. Groot was de verontwaardiging. Wat meent die leu? Kijk, een proces waar iedere spraker met maakt is versimpeling. Complexe structuren in de spraken die het lastig zit hoe te spreken, die wordt heen gaan oversletten. Een kleine groep wordt samen drukken en hele lettergreep die gaat zo, hup, op nas. Een groot voorbeeld is ons woord weer. Daar zit oorspronkelijk een D in, weerder. Maar als je dit nou goed spreekt, dan klink je het een halve maniak. Vandaar ook dat geen normaal mensen ooit Fürstenröbertreckencode gaan zingen. Al lange wijn zit aan het vulle kutteren en grote begrippen QR-code. Vulle kutter, skelt een stuk of 4 lettergrepen, is veel makkelijker. En iedereen weet toch al wat bedoelt. In 2020 werd het nog slimmer. Want toen verkeuzen ze door snoetenpulli als woord van het jaar. En dat was volgens de commissie van grapjassen het Platduitse woord voor mondkapje of gezichtsmasker. Ja, corona, hoe moet te maken. Je moet een gezichtsmasker vuur, een mondkapje. Dat zit eigenlijk gewoon op platte woorden. Maar er moest een apart woord voor verzonnen worden. En dat moest dan snoetenpulli zijn. Heel Noord-Duitsland weer op de achterste benen. Wat dachten die lui wel niet. Plat is geen clownspraken. Alsof wie hele dagen gang zit om allerlei lollige woordjes voor te verzinnen. Alsof plat geen serieus register heeft. Alsof plat enkel met dommige alternatieven heeft voor alledaagse zaken. Alsof plat niet alledaags kan wezen. Net alsof wie platsprekers in een alternatieve werkelijkheid leeft. Nou ja, die bedenkers van dat woord in ieder geval wel. En met alle recht komen er heel wat platsprekers in geweer. Wie nou onze spraken niet zomaar belachelijk maken. Kijk, geen weldenkende platspreker zou ooit serieus kijken over een snoetenpulli. Dus dat woord kan nooit het meest opvallende woord van het jaar winnen wezen. Niet oprecht in ieder geval. Dat heb ze gewoon zelf een dikke doel met zijn. Kijk, in het Hollands heen woord als 1,5 meter samenleving. Dat steunt op een gegeven moment in de krant of weet ik hoe. Daar komt dan zo vaak voorbij dat het een niet ingeburgerd woord wordt. Iedereen kent het. Er valt ook niks om te lachen, 1,5 meter samenleving. Maar gewoon, het is gewoon een serieus woord. Dus geen wonder dat het woord van het jaar was in het Hollands. Dat is gewoon, heeft te maken met huidige zaken. Kijk, dan kun je wel zeggen van snoetenpulli ook, maar
Zeg dan in ieder geval mondmasker of zo. Maar ze gaat er in ieder geval niet zelf wat voor verzinnen in het Hollands. Dat is gewoon een keer zo ontstaan en omdat iedereen dat gebruikt, wordt dat een algemeen woord. Maar niet zo de dikke bouwen opbeleg van het met snoetenpolie mee. En in het Hollands gaan ze er ook geen extra oude woorden bij halen of zo. Van, volgend jaar is goedertierenheid het woord van het jaar. Oh, prachtig. Misschien bij me over het plat half lollige woorden bij elkaar verzinnen. En dan valt me op, de leuk komt ook altijd bij me met de vraag, maar quarantaine of iets dergelijks, noem maar wat. Wat is dat in plat? En dus daar vraag ik altijd weer me, maar wat is het in het Hollands dan? En dan begint ze met te lachen, want ja, daar wist ze geen antwoord op. Want ja, eigenlijk is het gewoon, quarantaine is, ja, maar dat is toch Nederlands? Nee, quarantaine, dat is Frans. Daar deed ik ook geen ogenblik over nou. Maar quarantaine, dat klinkt dan niet plat genoeg, dus daar moet er iets anders voor komen. Maar ja, er is geen ander woord voor. Quarantaine kun je prima uitspreken. Er zit een K in. Quarantaine. Nou, hartstikke mooi plat. En er zit wat meer Frans gebeuren in ons plat. Poele pataten, daar een weer. Waarom zou je dan zo'n spul ervan maken dat het in plat wat moet? Maar in plat moet overal zelf een woord voor construeren. Terwijl als die zoiets, dat moet vanzelf gewoon zelf. Dat is met 1,5 meter samenleving. Nou, dan neemt ze met het mooie woord prescriptivistisch. En een ander vuurkoud was ze mijn keien. En dat is in Frankrijk ook. Daar hebben ze een heel raad van heilige chauvinistische leur. Die een ander vuurkoud waar voor woorden uit de leur in Frankrijk moeten gebruiken. En die zit dan heel dag aan een nikken doem te lurken om nieuwe woorden te verzinnen. Prima. Maar dan moet het volk ook met hem. En vooral de jonge Fransen die denken van, dikke vinger, wie verzint zelf wel wat. Of ze verbastert het Engelse woord was zo slim, want dat doen die Fransen, dat je er toch niks meer van kunt maken. In het plat ook gedaan, daar een weer en poele pataten. Dat is een slim verbasterd poule pintade, of een paraplu, of een computer. Daar spreken we allemaal op zijn plat uit, hoe duur het een plat woord wordt. Kijk, en dan kunnen we wel heel gekunsteld bijvoorbeeld rekkener van maken of zo, rekkener. Dat doen ze in Duitsland alweer, de platduitsers. Maar feit is dat lokaal plat nog wel zo dagelijks in gebruik is dat computer hele dagen gebruikt wordt. Dan kun je daar wel irgendwie ting in willen gaan. Maar dan kijkt u de leur ook aan dat je niet goed ziet. Maar dat vuurkoud, dat proef ik dus ook een beetje bij die meeste woordverkiezing. Ik stel me daar zo voor dat er gewoon een kuppel een oude leur in een woordenboek zit te blaan om een oud woord van stal te halen. Dat er een tegenkomt waar ze zelf nog nauwelijks van gehoord hebt, want dat is al zo oud is ze zelf vergeten. En dan denkt ze, god ja, dat was toch eens echt mooi, hè. Terwijl als nums zo'n woord nog kent, of dagelijks gebruik. Wie hoeft dan niet aan een dood paard te trekken? Als een woord gewoon verdwijnt, dan is dat toch rein voor dat het verdwijnt. Maar goed, van de andere kant, het mooie is dat zulke woorden dan weer groot in het nieuws komt. Dat is dan ook het hele doel ervan. Maar eigenlijk is het jammer dat dat zo moet. Ik bedoel, als je al die energie voor het bedenken van die mooiste woorden nog eens ontstekken, in het opzetten van een mediakanaal, waarin je die woorden nog gewoon dagelijks kunt gebruiken. Dan kan je ook alledaagse zaken beschrijven met die woorden. En kom je vanzelf situaties tegen waarin je weer nieuwe woorden nodig hebt. En zo blijft dan die sprake smuur en flexibel. En kun je die mooie woorden gebruiken op een wijze zoals ze bedoeld zijn. Ik zie wel zo aan de west dat ze mij dan ook vragen om hun mooiste woord. Nou, dat vind ik heel lastig. Ik vind ze allemaal mooi. En dan schreeuw ik altijd smartphone op. En dan beginnen ze schaapachtig te lachen, want eigenlijk wist ze wel wat ik bedoelde. Maar ja, ik vind eigenlijk, alle woorden zitten heel mooi. Of eigenlijk geen ene van al. Maar ze zien er gewoon. Als je uw sprake voor vol aanzet, dan hoef je niet het ene woord boven het andere te verkiezen. Je ziet deze meeste woordverkiezing ook nooit in het Engels of in het Duits of in het Nederlands. Misschien is die sprake zo wit voor uit alle dagen, dat er eens in het jaar één woord uit mijn pikken om nog even in de schijnwerpers te staan. Jammer hè, maar ja, zo is dat. In ieder geval hebben het podcasten een flinke vloggen flink ja. Dus daar wou je nooit naar zitten te lusten. Wie zit nou, meen ik, aan zo'n podcast in plat? Dacht ik, hoe hij op een hele natuurlijke wijze de meeste woorden voorbij hoort komen.
En dat is het mooie van het internet. Je kunt er alles op alle 10 op zetten. Maar dan moet je niet doen van, niet moesten flantuiten of dat soort dingen. Kijk, en de jonge leur, die heeft helemaal niks meer met de gevestigde tv-kanalen. Sommigen die zitten nog altijd tegen RTVO's aan te hikken van, alsjeblieft, help ons eens met plat. Maar ja, die heeft al lange aangegeven dat ze er helemaal geen zin aan heeft. Of dat ze alleen maar met onbenullige dingen komt als persbureau Kneuters of zoiets. Nooit eens een keer een fatsoenlijk praatprogramma of een documentaire met een platte voice-over of dat soort dingen. Ja, dat zal toch prima kunnen. Plat gewoon normaal gebruikt, niet als doel, maar als middel. Maar goed, de jeugd kees nou zelf was ze allemaal weer lusten dus. Op Facebook, op Instagram, op al die kanalen meer. Kun je alle dagen, op ieder ogenblik van de dag, kun je leu aanspreken. Nou, fantastisch. Iedereen in dit wie, werkelijk wie, kan uren en uren aan materiaal opzetten op internet. Nou is mijn podcast dan wel vrij op spraakgericht. Maar we zullen ook wel eens een keer over andere zaken kunnen hebben. Door een verhalencast of zoiets. Dat de leu onder het auto een kort verhaal kunt lusten. En misschien krijg je over andere leu ook wel weer zo gek met. Zo kan het ook. Dat ze zelf verhalen erover verzinnen of er een eigen podcast op gaan zetten. Of door motivational speaker, motivatiespul, meditatie. Alle categorieën waar u maar aan steekt, waar je zien met wat ook te vertellen te hebben, dan kun je een podcast mee starten. Als je bijvoorbeeld eens kijkt op de website van de BBC, BBC Sounds, hele docu's, comedy shows, alleen maar geneul over voetbal, podcast over vrouwenrechten, seks en leven, drama, vermaak, wetenschap, natuur, nieuws, muziek, overal kan het over gewoon. En wie zit nog altijd met het idee dat er een of andere dialectoloog met een bandrecorder bij iemand langs moet gaan, bij een stel oorleleu, die dan onder het koffie drinken, het koffielepelke hoor je nog rattelen in het kumke. Dat ze mijn keien oude vroeger en het gewoon boeren leeuwen en dat ze toch maar echt die oude wormen gebroeken. Dus daar zitten je nu lang nog beeldige oude besjes te lusten. Om te weten hoe dat plaat nou eigenlijk kleukt. En dat is dan het hele doel ervan. Dus het gaat eigenlijk niet om wassen zingt, maar het gaat erom dat het plat maar zo goed mogelijk vast te worden ligt. Terwijl dat het gewoon een levende sprake is en ook gewoon nog steeds vernieuwend is. Je kunt nu met een telefoon, met een smartphone, met een klokfoon, hoe je het ook nu weet, kun je iedere minuut van de dag wat opnemen. Er zit een gewoon microfoon in. Ja, dan kun je gewoon mee gangs. Laat horen die mooie woorden. Neem zelf eens wat op. Klimt in de pennen, schreeuwt, kuiert, kwaak van hem af. Want de ene mooiste woordverkiezing het jaar is voor een hele sprake wel heel mager. Zeker nu als het ook anders kan. En ja, daar moet je zelf achteraan. Men in van wat een serieus verhaal. Nou, dan kun je ook terecht bij wat dat dan. Dat is comedy, dan moet je zoeken op watatan.nl. WATATA.nl. En als je nog nooit zo'n nul met hem maakt. En als je goudgeef grunnigs wilt horen, dan kun je meen volgens mij bij een mooi forum terecht. Daardoor ze dweep met Ede Staal, een Grunnings en volksheld. En dat ook alweer jaar nog te tidis. Maar goed, ze kan je het er nu over en je kunt dat nu volgen. Ook hieronder, onder deze podcast, maar ook weer een hoop van hoe afschreeuwen. Alle reacties zijn welkom. Als je nou denkt van, kan je het daar eens een keer over? Laat daar ook leggen over skiën. Uit er nou met één zin of niet? Laat doe hun. Of misschien zeg je wel van, ja, wat een genul. Ik begin in mijn eigen podcast. Hartstikke mooi, dood vooral. Want dan lauw met elkaar de rijkdom en de brede toepasbaarheid van onze sprake hun. Dus niet alleen maar moet dat van één zin zijn interesse afhangen. Kijk, als je helemaal wilt zijn van voetbal, nou, dan kan je hier nu voor de oude voetbal. En dan doe je dan alle wekken. En dan blijft er vanzelf een hangen die dat mooi vindt. En dan gaat het niet meer om of die sprake nou zo mooi is, maar omdat je voetbal zo mooi vindt. Nou, en uit er nog met eens zit of niet, dit nullebulken, daar kun je op Spotify, op YouTube,
Wie zet het nog op Facebook? Op onze website, weltspraken.nl. Als je me dan nog niet weet te bereiken, dan ligt gewoon kaart aan uzelf. Of als je leeuw verdekt reageert, mag ook. Dan doe je het naar weltspraken@gmail.com. WEARLDSPROAKE. In ieder geval heb ik Gijs van der Vliet een mooie bol werk bezorgd, maar die verzamelt al het gesprek naar twijs. Nou, wie zit nog wel actief met weltspraken en wat dat al. Ja, en het zit er dik in. Had dat alleen maar meer geworden. Dus leu. Als het aansteekt, ja, laat hem weer wat er van ducht. Als je denkt van, mijn ducht, nou hij toch wel helemaal mis. Laat maar in. En dan zou zelf wel zien, er wat mee doen of niet. Ik zal zeggen, heen gaan, groot gaan. En misschien dat ook wekken. Misschien moet ik toch gewoon weer een maandelijks terugkeren iets van maken. Misschien moet ik eens een keer al wat aanskuien. Maar, nou, kan ook wat doen. Jongens, groot gaan.